Goeiedag, mijn naam is Andrea en samen met mijn collega en vriendin Tony ga ik een hoestdrank maken. Eigenlijk is het meer een verkoudheidsdrankje, want we stoppen er kruiden in die helpen bij verkoudheid. Maar waarom wordt iemand eigenlijk verkouden? De natuurgeneeskunde gaat ervan uit dat jij een bepaalde hoeveelheid afvalstoffen in je lichaam kan vasthouden. En op het moment dat er te veel afvalstoffen in je lichaam zitten, dan kan het niet meer goed functioneren. En dan treden er allerlei processen in werking om die afvalstoffen versneld af te voeren. Je gaat bijvoorbeeld meer transpireren om op die manier afvalstoffen kwijt te raken. Of jouw lichaam gaat slijm aanmaken. En dat slijm dat omhult de schadelijke stoffen en zo worden ze naar buiten gewerkt. Het is natuurlijk heel vervelend, maar het beste wat je kan doen als je verkouden bent, is je lichaam helpen met de afvoer van die afvalstoffen. Door bijvoorbeeld een warm bad te nemen of een warm voetenbad. Je gaat lekker onder de warme dekens liggen of naar de sauna. Je kunt rust nemen, want dan kan je lichaam alle aandacht besteden aan het herstel. Je kunt meer drinken, want dan voer je de afvalstoffen sneller af. Maar je kunt ook gebruik maken van geneeskrachtige planten. Die zullen je verkoudheid niet in één keer stoppen, maar die maken misschien het slijm wat vloeibaarder en die zorgen dat je er sneller van af bent. Misschien moet je meer plassen. Ze werken allemaal op verschillende manieren. Wij gaan de hoestdrank maken van 10 verschillende kruiden. Meestal worden er minder kruiden aan een hoestdrank toegevoegd, maar wij willen jullie graag laten zien wat er allemaal mogelijk is. Op de website www.kruidengeheimen.nl kun je beschrijvingen vinden van veel van deze kruiden. Misschien heb je ze in de tuin staan en anders kun je ze eventueel kopen bij buitenlandse of biologische supermarkten. Nou, de plantendelen die je hebt uitgekozen, die kneus je een beetje of je knipt ze in stukjes. En daar voeg je water aan toe, zodat ze ruim onder water staan. Ja, hoeveelheden is een beetje op gevoel, want je laat het een tijdje pruttelen en dan verdampt er natuurlijk water, dus je moet wel wat overhouden. Nou, de meningen over hoe lang het moet pruttelen zijn best wel verdeeld. Het is net een beetje als bouillon maken, denk ik. Iedereen heeft zijn eigen recept. Want sommige mensen laten het maar 10 minuten pruttelen. Zelf doe ik het minstens een half uur. Maar er zijn zelfs mensen die het 3 uur laten pruttelen. Dus je brengt die pan aan de kook, roerend. Dan draai je het vuur zacht en dan laat je het pruttelen zolang jij het wil. Daarna dan zeef je de plantendelen eruit. En het vocht wat je overhoudt, dat is eigenlijk de basis van je hoestdrank. Die kun je op verschillende manieren gebruiken. Als jij maar een paar dagen hoestdrank nodig hebt, dan voeg ik er zelf helemaal geen suiker aan toe. Dan doe ik gewoon die thee, die laat ik afkoelen, die zet ik in de koelkast en daar neem ik af en toe een scheutje uit. Als ik het wat langer wil bewaren, doe ik er suiker in. Nou, als jij hoestdrank koopt, dan zit er heel veel suiker in. Dan zit er net zoveel suiker in als die thee, dus hetzelfde gewicht. Dan wordt het heel stroperig, maar ook meer zoet. Dus zelf gebruik ik veel minder suiker. Ik gebruik een kwart.
Dus op een liter thee gebruik ik 250 gram suiker. En in plaats van suiker kun je ook oerzoet gebruiken. Dat is ongeraffineerd. Dat zet ik weer op het vuur en dat moet even een klein beetje inkoken. Dus dat breng je weer aan de kook en dat moet je even roeren. En dan giet ik het kokend heet in glazen flesjes. En dan draai ik meteen de dop erop, want dan trekt hij vacuüm en dan kan je hem namelijk nog langer bewaren. Want als hij eenmaal geopend is, dan blijft het nog een paar weken goed in de koelkast. Als je hem met honing wil maken, dan moet je eigenlijk die thee eerst helemaal laten afkoelen. Want honing verliest zijn goede eigenschappen wanneer jij het verhit boven de 40 graden. Wat ik dan zelf doe, is een derde toevoegen. Dus al heb ik bijvoorbeeld 200 milliliter water, dan neem ik 100 gram honing. Dat doe ik dan bij elkaar en dat verwarm ik een klein beetje, net zolang totdat de honing opgelost is. En dan bewaar ik het in de koelkast en dan is het ongeveer een maand goed. Nou, de inname is ook een beetje op gevoel, net wat je nodig hebt. In principe wordt gezegd een babytje meerdere keren per dag een theelepel. Kinderen meerdere keren per dag een eetlepel. En vanaf 12 jaar kun je meerdere keren per dag 2 eetlepels nemen.